Langs de Stienveksterwei in Ije zit zo'n kwart een bijzonder hokje, het cadeauhuske. Vult met alle cadeautjes, toch 2 grutske eigeners. In Ije zie je niet zoveel, dus we dachten nou, is wel leuk als je dan even een cadeautje wil hebben. Dan hoef je niet altijd gelijk naar Dokkum of naar Kolum. Dus dan, het is wel makkelijk als je zoiets mee kan nemen. Als je even op visite gaat of even onverwachts, dan vonden we dat wel heel erg leuk. Want het miste een beetje. Nee, dat had ik net verwacht. Maar ja, Claire, vrouw is aardig creatief en die begint van alles uit te vinden. En dan beginnen die ideeën beginnen te komen. En dan op een gegeven moment, een paar weken later, zijn huisje op het staan. Ja, toen heb ik er nog wat leuke vlaggetjes aan gedaan. Ja, dat het toch even een beetje vanaf de weg een beetje opvalt. Braaksma had voor de installatie van het cadeauhuske zwagen. Ja, een vlagje en een frutseltje erom. Nou, en er moest even stroom heen en een hele lampkind en dat soort dingen. En we hadden dan een licht cameraatje in te hangen natuurlijk, voordat we alles een keer thuiskomen en hij is leeg. Dan is het wel handig dat je weet waar het in mijn naam had zonder te betalen. Dus daar is het voor, net om mensen in de gaten te houden. Maar dus dat hebben wij er een beetje geïnstalleerd. Nou, dat is een mooi voorbeeld van een mooi cadeautje. Mooi met een kandelaartje, een leuk waxinelichtje. En dit is zo'n blokje, die kan je dan op een brandertje doen. En dan krijg je een heel lekker geurtje. Ja, of even lekker raspen. Er komen een soort fietsersdel, die het nou even sneupen kennen in het cadeauhuske. Heel veel mensen even nieuwsgierig, even komen kijken. En ook al een paar mensen die hebben wat gekocht. Dus hartstikke leuk, alleen maar leuke reacties. En Sam is een pro-toerisme. Mensen op een fiets. En een bootje mensen die de jongens hier rondlezen en die even naar het dorp rennen. Die rennen hier ook al even voorbij. Dus hier is altijd wel aardig druk. De winter is het lekker rustig en Sam is het druk.